Good morning everybody, goedemorgen iedereen. I am Shah van Charlie's Angel Tarot on YouTube en MeWe en Buddayadvies on Facebook. Ik ben Shah van Charlie's Angel Tarot op YouTube en MeWe en Buddayadvies op Facebook. Ik ga vandaag een video doen, misschien ga ik live vanavond. Today I'm going to do the video for today's energy for every star sign, and I might go live later, but since it is Mother's Day, I might be pleasantly surprised. Who knows? I wish everybody here in Holland a happy Mother's Day, and I hope you enjoy getting together with the family and children. Ik wens iedereen, ik ga misschien live vanavond, maar het hangt er vanaf, want het is moederdag. Zo ik wens iedereen ook hier in Nederland of over de wereld Happy Mother's Day. Gelukkige moedersdag. Zo, dit is voor Capricorn. Dit is voor Steenbok. En jullie hebben, you have the Ace of Air. Jullie hebben de aas van lucht. This means that there might be a new beginning in communication, wisdom, or in something with to do with municipalities. You might be starting a job as communicator at a radio station. You might be starting a blog or a vlog, and you're getting your message out there. So it's a beautiful card. It is a unicorn that's standing on the cliffside, and you might even get another perspective, because he's standing on the mountain, or it looks like a tree, but it's a mythical character, so he can stand anywhere, but it looks like a tree because you can see the leaves here. So you might be getting new ideas, a new perspective. There might be news with regarding to a judicial issue. You might even start a job like a butcher, a surgeon, because the air is the swords. You might start to study for one of these careers. So it's a new beginning, okay? Just communicate clearly and wisely, because that's what the air signs stand for. Oké, jullie hebben de aas van zwaarden, Steenbok. En hier zie je een unicorn, die staat op een tak of een boom, maar ik weet ook niet of het een pad is, maar ik denk dat het eerder een tak is, omdat het een mythologisch dier is. En hij is magisch, zo hij kan overal staan. Maar je ziet de eikenblaadjes hier. En de aas van lucht is zwaarder, zo dat staat voor communicatie. Dat staat voor wijsheid en gerechtigheid. Misschien, een aas is een nieuw begin. Misschien ga je vloggen of bloggen of ga je een boek schrijven. Misschien heb je een baan gekregen met aspecten van gerichten of communicatie. Misschien ga je een nieuwe studie leren. Meestal vind je ook mensen die een luchtteken zijn. In juridisch achtergrond. Of een studie als een advocaat of een boekhouder of een rechter. Misschien wel een slager of een, hoe noem je dat? Een chirurg. Want die gebruiken ook messen. En net zoals de zwaarden. Misschien begin jij een nieuwe studie om de wijsheid te vergaren om dit als carrière te doen. Oké, we're going on to Aquarius. Maar het is in ieder geval een nieuw begin. Oké, Steenbok. We gaan nu naar Aquarius en dat is Waterman. Ik gebruik de Angel Tarot Oracle deck. Zo. Wil je ze kopen, dan moet je voor deze gaan. Oké, if you want to buy them, then that's what the box looks like. And you have the 6 of Water, Aquarius. Jullie hebben de 6 van water, Waterman. En dat betekent dat jullie denken over het verleden. Zo, ik ga eerst Engels doen, anders wordt het te verwarrend. Sorry. This is the 6 of Water. You might be thinking of your childhood or the past. The good memories as well as the bad memories. Please don't dwell on the bad memories, but just take them with you and learn from them. And discard the rest.
and obviously keep the good memories and use that as an experience as well, so you can bring the good back to the now and the future. Jullie hebben de 6 van bekers. Misschien zitten jullie te denken over je kindertijd of de verleden tijd. Ik zou zeggen, neem het goede mee en bewaar de goede herinneringen en leer van de slechte. En wat je geleerd hebt, neem dat mee en dat kan je nu en in de toekomst gebruiken, zodat je niet dezelfde fout maakt. En gooi de rest weg. Now we're going on to Pisces. Niet mijn boek eten, hè? There will be a message that I'm saying at the end of the video. Er zal een kort berichtje zijn aan het eind van de video. Vissen. Het steekt uit. En jullie hebben de aas van water. You have the ace of water. So water stands for the cups. So it is emotional. Water is just like tears. It could be tears of joy. It could be tears of sadness. There is a new beginning. The ace is always the beginning. You might even be so happy. It might be tears of joy, because this could mean that you might have a new home. You might be having a new relationship, or your relationship will go up a level. So it's a new beginning. Listen to your intuition, because the cups are spiritual. Also represents the spirituality within you or around you. So you might even be more conscious of yourself, or you might be working on yourself through Reiki, yoga, with cards or anything like that. You might even be busy becoming a spiritual healer. So just listen to your intuition and you'll go okay. Oh, sorry, my computer isn't on. Okay. Jullie hebben vissen, jullie hebben de aas van water. Dat betekent een nieuw begin. Misschien wel een nieuwe relatie. Misschien een nieuw huis. Dat je zo gelukkig bent. Het kan tranen zijn van geluk. Het kan tranen zijn van verdriet. Want water is net zoals tranen. En dat is ook wat het representeert. Je intuïtie en je spiritualiteit. Misschien heb je jezelf gevonden. Of heb je een nieuw begin gevonden in spiritualiteit. Misschien word je zelf wel een spirituele genezer. Misschien ben je wel bezig met jezelf in balans te krijgen met je gevoel en je hersens. Waardoor je meer tot jezelf kan komen. Misschien heb je jezelf gevonden. Dit kan ook betekenen dat je relatie naar de volgende stap gaat. Misschien ga je wel trouwen. In ieder geval, het is een nieuw begin. Ram, Aries. You have the 9 of fire. You've come to Ram. Jullie hebben de 9 van vuur. That's the 9 of staves. And that means that you've come to an end of a phase. You're ready for the new phase. You can see that she is standing there, resting and looking back and seeing what has happened and where she's come to. She's ready for the new beginning. She's a very strong person. And the dragon is behind her. Well, the dragon is, be as strong as a lion, be as strong as a dragon. You have no fear for the new. Oké, Ram, jullie hebben de 9 van staven. De laatste loodjes zijn het zwaarst. Je bent krachtig, je hebt kracht en je kijkt alleen maar hier terug. Zij kijkt terug naar het verleden en wat er allemaal gebeurd is. Jullie zijn klaar voor het nieuwe. Jullie staan in jullie kracht. De draak is net zoals de leeuw. Net zo sterk als een leeuw. Maar nu ben je eigenlijk net zo sterk als de draak. Zo ga voor dat nieuwe begin. STIER, Taurus. You have life experience and that is een levenservaring. Dat is de toren.
Er is een onverwachte omwenteling of een breuk ergens. De toren betekent dat je ook niet, dat er iets niet op goede fundering is gebouwd. Een grote verandering neemt plaats. Zo, een gewaarschuwd mens telt voor 2. Meestal wordt het ook uitgebeeld met donder, maar niet in deze kaart. Zoals ik levenservaring. Kijk terug naar wat jouw grote veranderingen geweest zijn. En heb je daarvan geleerd? Als je weer iets nieuws begint, want als er een deur dicht gaat, want als een toren valt, want eigenlijk wordt het meestal uitgebeeld als een toren die valt uit elkaar, mensen vallen van de toren, vriendschappen verbreken, mensen vallen weg, misschien verlies je je baan. Iets was niet gebouwd op goede fundering. Zo, verwelkom de nieuwe verandering, want als er een deur dicht gaat, gaan er 20 open. Sorry, het is een beetje warm. Dit is mijn zodiac sjaal. En ik dacht, ik doe hem aan vandaag. Het is misschien nu tijd om je vleugels uit te slaan met deze veranderingen. Zoals ik al zei, als er een deur dicht gaat, gaan er 20 open. Zo misschien heb je wel een keus van verschillende dingen om weer opnieuw te beginnen. Maak goede keuzes. Leer van je verleden. Oké? Taurus, you've got the tower. You've got life experience. And the tower means that something wasn't built on good, proper foundations. It could be a friendship, it could be a job, it could be a relationship. But remember, if one door closes, another door, 20 doors open. So learn from your experience, and I think that's a beautiful way of describing life experience. You must have learned from the past. So take your experience and use it to your advantage. The new beginnings is a transformational period, and usually this is depicted, the tower is usually depicted people falling off and the tower is falling apart. So make sure that the new beginning that you are going to have, that you will build it on proper foundations. So, you know, like I said, you've got, if one door closes, 20 will open. So you might have more than one choice. Okay? Just accept the unexpected change and make it an adventure. It's just an adventure. It doesn't matter where you are at or what you're doing. It's not where you're beginning or ending. It's the life journey that counts in your experience. Right. Gemini. It's Mother's Day here today. Tweeling. So I'm not going live. I might go live later on. It all depends. But I'm also busy with the mythical videos. There will be a message at the end of the video. Gemini. Oeh, de Six of Fire, de 6 van vuur, de 6 van staven, de 6 of staves. You're the champion. You're being recognized. You're being heralded in. People are celebrating. They love you. You're like a magic magnet. So, you know, you're moving forward. You're a champion. You've won something. You might be traveling. You might be even moving house. You are going forward. And you might be receiving news about something, and it will be positive news. Tweeling, jullie hebben de 6 van staven. Jullie zijn de kampioen. Jullie zijn de held. De mensen halen je binnen en geven je recognitie. Want je hebt iets goed gedaan. Misschien hard gewerkt en je hebt een resultaat behaald. Of je bent een kampioen in iets. Je krijgt de recognitie. Je gaat vooruit. Je kan ook van huis je kan ook verhuizen of op vakantie gaan. Deze kaart brengt goed nieuws.
Sorry, I'm starting to stutter again. Cancer, kreeft. Jullie hebben de ridder van water, van bekers. You have the knight of water. The knight of water means that you might be getting news, because the knights and pages bring news, but you might even get an offer of love. You might get an offer of love or passion, something that you're passionate about. Perhaps you're passionate about work, so you might be getting a new job offer. Kreeft, jullie hebben de ridder van bekers. En hij brengt altijd nieuws. De knechten en ridders brengen nieuws. Misschien is dit nieuws over een nieuwe liefde. Misschien krijg je een aanbod van liefde of een relatie. Maar je krijgt in ieder geval een aanbod waarschijnlijk over iets wat met liefde en passie te maken heeft. Misschien is jouw passie werken. Zo misschien een nieuwe baan. You have the three of water, Leo. Leo, jullie hebben de drie van lucht. The three of air. And that's the three swords that pierces the heart. So I always pull a second one on that card, because I don't like this card. It's the worst card for me in the deck. It's not the Tower card. Is even not so scary as this. This is sadness when three swords pierces a heart, and they usually the meaning is a third party in a relationship usually, but I try to look further and have a different perspective. So it could be that you've had a loss, a friendship has broken, a relationship has broken. I'm not disclosing third parties, but it's just something that is a loss that has broken your heart, and that's how I see this card. So it might be a job that you've lost, and I've got a second card on this, and you've got the Ace of Pentacles. The Ace of Pentacles means that there is a new beginning. Definitely, after a loss, there's always a beginning. It gives you room to start again. But the Ace of Pentacles means it might be a new job, something materialistic, and the Pentacles stand for birth, stand for growth, stand for fertility and duration and long term. So something is going to come in, and it's going to be there for you for a long time, and it is something that you love. You might even be signing, you might have even lost a house or lost your living quarters, and you found another option, a new job, and you might even be signing contracts. Oké, Leo, dit is voor jullie. Jullie hebben de drie van zwaarden, de drie van lucht. En ik neem niet dit, ik sluit het ook niet uit, want meestal de basisinformatie is dat er altijd een derde partij is in een relatie, maar ik probeer het van een grotere, bredere perspectief te zien. Het kan ook zijn dat je iets verloren hebt wat je hart gebroken heeft. Laten we het zo zeggen. Het kan een baan zijn, het kan een huis zijn, het kan een relatie zijn, het kan van alles zijn. En daarom trek ik altijd een tweede kaart. Jullie hebben de aas van munten, de aas van pentakels. En dat is materialistisch. Dus ik denk dat het iets materialistisch is dat je verloren hebt. De aas van pentakels die staat voor vruchtbaarheid, geboorte, groei, duurzaamheid en langere termijn. Misschien ga je contracten tekenen, misschien krijg je wel een nieuw huis, misschien krijg je een baan, misschien ben je nu eindelijk weer in verwachting. Right, Virgo. Virgo. Remember, these are general readings. Dit zijn algemene lezingen en de energie voor vandaag. You've got the 8 of Swords, Virgo. Jullie hebben de 8 van zwaarden.
maagd. En dat is air, dat is lucht. Usually this is depicted with a woman with a blindfold and tied up. She's too much in her head and she doesn't see the way forward. So take away, drop those ropes, because she's not really tied up. She just feels imprisoned. So drop the ropes and take off the blindfold and step through those arrows and go forth and get out of your head. Get out of your head and don't feel trapped. Get that self-confidence up and going, darlings. You're beautiful people. Okay? Maagd, jullie, dit is de 8 van zwaarden. De 8 van zwaarden wordt meestal uitgebeeld met een meisje die staat met slachtels of touwen om haar heen en een blinddoek. En in een cirkel van zwaarden. En ze kan de weg niet vooruit zien. Ze zit te veel in haar hoofd. Misschien voel je je wel trapped. Je voelt dat je niet verder kan komen. Je voelt gevangen. Maar kijk naar deze paarden die rennen. Ja, dat zijn de eenhoorns die rennen. Zo, neem die blinddoek af, doe die touwen af. En kijk naar voren, stap door de cirkel van zwaarden heen en ga rennen, net zoals de paarden. Zo, kom uit je hoofd, want als je in je hoofd bent, dan word je ook zoveel gestrest. Er is nergens voor nodig, er is altijd een mouw aan te passen. Kom uit je hoofd, maagd. Jullie zijn mooie mensen. Oké. We've got Libra. Libra, you've got the 8 of Earth, the 8 of Pentacles. You are being recognized for your hard work. You might be starting a study, by the way, but most of you, most probably been working very hard and you're getting recognition. So this could mean that you might be getting a raise, a promotion. So that's your energy for today. Weegschaal, jullie hebben de 8 van aarde. Dat is de 8 van munten, pentakels. Jullie worden erkend voor jullie harde werk. Misschien ga je een nieuwe studie beginnen. Misschien krijg je wel een promotie of een salarisverhoging. Scorpio. Scorpio, Schorpioen, jij hebt de koningin van aarde. You've got the Queen of Earth. And she represents birth, fertility, pregnancy, growth, Mother Earth. And so whatever she touches, and she will nurture and will turn to gold. She's like the king of earth. Everything he touches is also the Midas touch. She is a nurturing person. You might be meeting her today, Scorpio, or you might be this yourself. You might find out that you're pregnant. You might be nurturing somebody. You might be being an advisor, a mother figure to somebody. Okay. Got to go into Dutch now. Schorpioen, jullie hebben de koningin van aarde, of pentakels of munten. Zij staat voor vruchtbaarheid, groei, geboorte en zorg. Zij is moeder aarde. Zo, misschien ontmoet je iemand van deze kwaliteiten, of een maagd, of een stier, of een steenbok vandaag. Maar zij is zorgzaam en heb je een zaadje geplant, dan zal het ook gaan groeien. En dan moet je het ook verzorgen. Zij heeft groene vingers, krijg ik te horen. En waarom het anders is in Nederlands dan in Engels, geeft niet. Maar zij is ook iemand, net zoals ik zei, een moederfiguur. En
Zij is heel zorgzaam en kan goed luisteren. En hier zie je haar met de armen zo gaan. En dat ze, net zoals een magier, zij maakt alles weer beter. Oké. I love these cards. Ze zijn so beautiful. They're so pretty. Ik hou van deze kaarten, die zijn zo mooi uitgebeeld. En dat is Jonathan Riley die dat getekend heeft. That's Jonathan Riley that made these drawings. Right, boogschutter, Sagittarius, last but not least. Laatste, maar niet het minste. And you have the Empress. You have the same as Scorpio. She is also Mother Earth. She represents fertility, birth, pregnancy, growth, nurturing. She's beautiful. So you might be meeting somebody that is like an Empress. She's like the Queen of Pentacles. So if you don't know, if I've missed something out, then go back to November and Scorpio and have a look what the Queen of Pentacles is. You can see she's holding a baby, and abundance is coming in. When you nurture something and it grows, you know, like when you plant a seed, it grows and then it becomes more because it will blossom and drop the seeds again. So you can see how the cards work. Abundance will be coming in. It could be love, it could be money, it could be a job. So it's a new beginning. Jullie hebben de keizerin. De keizerin is hetzelfde als de moeder aarde. Vruchtbaarheid, geboorte, zwangerschap, nieuw begin, groei, bloei. En je gaat ook oosten. Overvloed is voor jou. En als ik iets uitgelaten heb, ga dan even terug naar Schorpioen. Dan weet je ook wat de koningin van munten betekent. Want deze twee dames zijn heel veel, of lijken heel veel op elkaar. Die zijn moeder aarde. Oké, boogschutter, dat is voor jou. That's for you, Sagittarius. New beginnings, birth, fertility. That is what Mother Earth, the Empress, means. Okay, I hope you've enjoyed today's video, and I hope to see you in the live session, and otherwise at the next video that's uploaded. Take care and have a brilliant Mother's Day if you're a mum, and otherwise have a brilliant Sunday. Take care, God bless. Heb een fijne zondag en als je moeder bent, een fijne moederdag. Tot ziens.